gonna make a flute. En ze zegt, we maken vandaag een fluit. Dit is Tomba, Okay. hè? Now, we pretty much is ready. All you will do is sand it and paint it. Jullie hoeven het eigenlijk alleen maar te schuren en te verven. Voor de rest Okay. is hij al klaar. So when we finish, we're gonna have something like this. Okay? Wij hebben Tomba op bezoek. En die is op het moment als de vloedkeeper. En die is hier maar de band om fluiten te maken. Is dit een echte Indiaan? Ja, voor mij wel. Ja? Ja. Ik is het een vrede, maar voor mij wel. Are you a real Indian? My tribe is Kiowa. Kiowa. Yes, we're in Oklahoma. It's pretty much the border with Texas. Ik in bijna net, maar ik probeer het. Okay. Here's the other one. I think a lot of Frisian parents are not very happy with you. So far I haven't had any parent coming over here and beating me in the head with the flute, so I'm doing okay, you know, so far. Dat is Ilza en dat is mijn buurmeisje en daar hebben ze een hokje gebouwd en daar slaapt Tomba. Maar Indiaan slaapt toch in een wigwam? Nou, deze, hij is een Indiaan, maar hij doet gewoon als een echt mens. En slaapt Tomba bij jullie thuis? Ja, in het hokje. En hoe is het nou om een Indiaan in de achtertuin te hebben? Leuk. Nou, dit vind ik zo heel raar. Wat is dan je favoriete liedje om te fluiten? Weet ik niet. Oh. En thuis... Weet je wat mijn lievelingsdier is? Nee. Maar het is wel een gevaarlijk dier, een schapioen. Een schapioen? Wist je nog de scharen? Is dat een schapioen met schapenvacht? Zulke schapioenen. Een schapioen.